bent er ook klaar mee? Ik ben er zeker klaar mee. Wat vind je nou van vuurwerk? Wat verbieden? Ik vind het helemaal prima, maakt mij niet echt uit. Wij schieten kabit, voor de rest verder niks. Nou, wat mij betreft hoeft het niet meer. Ja, mooi. 100% verbieden. Oh, ik vind dat wel mooi. Vuurwerk vind ik mooi. En waarom? Voor de dierenwereld, voor alle schade die het toebrengt. En bijvoorbeeld 40% van de agenten die wil net meer werken in die dag. Ja, ik snap het wel op zich. Dit was voor een koegel door dat vuurwerk samen. Als we een beetje leuk mee snel haren, dan kunnen we wel een leuk feest van maken. Ik vond het altijd wel leuk, maar er zijn zoveel ongelukken die ermee gebeuren. En het wordt ook veel gebruikt voor inbraak onder andere. Eén keer per jaar dus. Maar je heeft er zelf wel nog lol van gehad. Ja, natuurlijk. Ja. Maar ik gebruik het al jaren niet meer hoor, maar vroeger wel. Ja. Ik blijf het wel mooi vinden. Ik blijf het wel een beetje soms bij horen bij bepaalde festiviteiten. En wat is dan een goede oplossing? Een goede oplossing, dan leuk vuurwerk met drones bijvoorbeeld. Nou, dat georganiseerde vuurwerkfeest. Dat bloos gewoon lekker knallen. Zeker.